De geur van de Zoute Zee. De vogels die het loert meidje. En de wegen die het op het strand klappen. Het staat ook wel bekend als het waardgevoel. Maar het gebied is kwetsbaar en even de waardvereniging binnen te min mensen daarvan op een hichte. Hoeveel mensen gaan het net nooit wat, gaan op de boot zitten en hebben eigenlijk helemaal net eerst het idee hoe uniek dat gebied is. Dus daar moeten we meer bij beloeken. Daar komen naaien, die gaan niet zo zwemmen met hinders op Oosterend op Skilge. Maar de waddenproducten, de zilte tilt is al in aanmerking kwam, nachttochten, maar alle dingen die net verstoren binnen, maar die de beleving versterken. Een speciale campagne wordt er daarom vanmiddag lanceren. 3 toeristische organisaties uit het noorden van ons land willen dat toeristen op het water meer rekening houden met het kwetsbare gebied. Maar net om het drokken te maken, maar om het passend bij de water te houden. Dat is best ingewikkeld. Daar gaat het de hele dag over. Ja, het is een verrood erfgoed, hè. Het is de enige in Nederland die natuurverrood erfgoed. Het gaat niet om meer, maar het gaat om oors. Daarbij jet ook een nieuwe website. De provincies Noord-Holland, Friesland en Greensland loeken daarvoor de beurs. En ook het Waardfonds betelt het mij. Kijk het verhaal van de vrouw die op een huifkast zit. Dat weer dan wel in Drenthe, maar dat ken ik op Eiland. Die zei, ik ben nog nooit zo gelukkig geweest. Ziek in de rust, roemte, beleven van de kernwaarden van het wat.